Goedenavond, dit is Zeeland Nu. De hoogste tijd om bijgepraat te worden over het laatste Zeeuwse nieuws. De eigenaar van Woest 17 bij Nieuwvlietbad waarschuwt voor het gevaar van fosforstenen op het strand. Na een op het oog simpele strandvondst ging het gisteren bijna mis. Een jongetje heeft een fosforsteen gevonden op het strand. Leek gewoon een leuke steen. Had hij meegenomen hier naar binnen in ons paviljoen en begon een klein beetje te roken, leek het wel. Die vader zei, leg hem maar even buiten. Buiten blijft de steen roken. Een omstander ziet de vreemde steen, tikt er zachtjes met zijn schoen tegen en de steen barst uit elkaar en eigenlijk alle vonken, alle stukjes stenen, die vlogen ook alle kanten op. Waardoor het ook gelijk onder het paviljoen brandde, op de trap, op de vlonder. De oorzaak een fosforsteen. Waarschijnlijk is de fosfor afkomstig uit oude munitie die nog in het water ligt. Zolang de fosfor in het water ligt, is er niks aan de hand. Maar als er zuurstof bij komt, kan het ontbranden. En toen hebben er eigenlijk omstanders en ons team heeft echt heel snel gehandeld. Ze hadden er zo heel snel de blusapparaten bij ons. En hebben het vuur gedoofd, gelukkig. Want het had veel erger kunnen komen. Het is niet de eerste keer dat zoiets gebeurt. Ook in 2019 ging het bijna mis toen toeristen, ook op het strand bij Nieuwvlietbad, een fosforsteen in de kinderwagen mee naar hun vakantiewoning namen. Van den Hemel wil mensen dan ook waarschuwen. Ja, er zullen misschien vast nog wel meer stenen liggen. Ze zijn geel of rood van kleur. Dus ik zou zeggen, als je deze vindt, meld het zeker even bij de alarmcentrale. Die willen dit zeker ook heel graag weten, heeft de brandweer gemeld. Hun komen dan kijken, de gemeente is er nu ook op de hoogte. Dus laat het alsjeblieft liggen, neem het niet mee naar huis en neem het zeker niet mee naar een paviljoen. Mevrouw Walhout. Deze patiënt komt wel naar haar afspraak. Maar bij de praktijk in Siriuskerken zien ze steeds vaker dat dit niet gebeurt. En daar zijn ze klaar mee. Daarom krijg je een boete van minimaal €25 als je niet komt opdagen. En deze praktijk is niet de enige die dat doet. Helaas is het nodig omdat er steeds meer mensen niet verschijnen op een afspraak. Het is vooral vervelend dat je een plekje dus beschikbaar houdt voor iemand die niet opkomt dagen. Vervolgens heeft een ander wel die zorg nodig. Dus dat vinden wij heel vervelend, dat wij dan niet die zorg kunnen bieden voor iemand die erop zit te wachten. Wat vindt u ervan als u een boete krijgt als u niet komt opdagen bij een huisartsafspraak? Nou, dat vind ik wel logisch. Die mensen hebben het hartstikke druk. Dus, en het kost geld, tijd is geld, hè, dat weten we allemaal. Daar vind ik dat ze gelijk in hebben. Want die zit voor niets dan. Bent u zelf wel eens niet komen opdagen? Ja, ik denk dat ik het wel ooit wel eens vergeten ben, ja, maar dat is lang geleden. De praktijk ziet vooral lege stoelen bij de ondersteuner huisarts GGZ. En daar zijn nou net de wachtlijsten wat langer. Bij de huisarts kun je gewoon dezelfde dag terecht. Maar bij de POH GGZ zit wel een wachtlijst die we toch echt zo kort mogelijk willen houden. Dat is sneu voor mensen die het heel hard nodig hebben. Hoe vaak gebeurt dit? Meerdere keren in de week en ook per dag, zeg maar, soms wel 2 keer. Hey, goedemorgen. Wij zijn van de kerstboomactie. Heeft u misschien een kerstboom voor ons, lege statiegeldflessen of een vrije bijdrage voor het goede doel? Vrijwilligers van de kerk reden vanochtend door Capelle, Bieselingen en Schoren om voor €3 per stuk kerstbomen op te halen. De opbrengst gaat naar goede doelen in Hongarije en Roemenië. Ja, ik vind het gewoon heel mooi dat ze dit doen voor de arme kinderen in Hongarije. Dus ik steun dat heel graag. En zo kom je ook van je kerstboom af. Jonas, 1, 2, hoppadee. Vrijwilliger Arja is al zo'n 30 jaar betrokken bij dit initiatief. Het is een hele organisatie en ontzettend leuk. Hier heb ik Fine bij me. En ik ben begonnen met Fine, de vader en moeder. Die hebben ook al meegelopen 30 jaar geleden ongeveer. Dus het gaat van generatie op generatie. Ze merkt wel dat het aantal kerstbomen afneemt. De kunstbomen die doen hun opruk natuurlijk toch ook. Maar we halen ook statiegeldflessen op, heel veel. Dat is meer dan de kerstbomen denk ik nu wel. En de vrijwillige bijdragers, daar zijn we natuurlijk helemaal blij mee. De totale opbrengst is vanmiddag geteld. Dat leverde ruim €3700 op. Al 20 jaar lang wordt er in het eerste weekend van januari een men-marathon gehouden in Nieuw- en Sint-Joosland. Bedacht door Lau Willemsen uit Domburg, die voor zijn sport eerst altijd ver moest rijden. Wij dachten hier, prachtige hal bij de Kroop. We gaan het eens vragen. En ja, het was eigenlijk vlug geregeld.
En dus rijden er ook dit weekend weer rond de 90 menners over het zelfgebouwde parcours. Willemsen is er één van en hij is dol op de sport. Als je sommige sporten ziet tegen elkaar en bij het mensport, iedereen helpt elkaar. Als je wat hebt, de saamhorigheid is heel groot onder de menners. Bij het mennen is samenwerking tussen de menner, het paard en de groom, degene die achter in de wagen zit, het allerbelangrijkst. Je moet zeker als groom en menner dezelfde route weten. En het paard is voor de menner. En het is makkelijk als je een keer mis bent, dat de groom zegt van nee, niet links, maar rechts. Het hoogtepunt van de menmarathon volgt vanavond bij de finales. Ook Willemsen maakt nog kans om daarin te rijden. Ik heb een eerste ronde gisteren goed gereden, de tweede iets minder. Dus nu is het afwachten of ik erbij zit. En ja, zitten we erbij, dan gaan alle registers open. Dan is de dood of de gladiol. Ja, dat is een nieuwe ronde, nieuwe kansen. Het was vandaag een wisselvallige dag met regen, hagel en sneeuw. En dat resulteerde in mooie buienluchten zoals hier te zien in Terneuzen. Vanavond en vannacht trekken er nog steeds buien over. Aan de kust meest regen, hagel en nat sneeuw. Landinwaarts vaker sneeuw. Het koelt af naar 1 tot 3 graden en er staat een matige tot vrij krachtige noordwestenwind. Morgen wordt het een stuk zonniger dan vandaag, maar er trekken nog steeds winterse buien over. Het zuidwesten van Zeeland lijkt het grootste gedeelte van de dag wel droog te blijven. Het wordt 2 tot 3 graden met een matige westenwind. Dan de vooruitzichten. We krijgen wat meer opklaringen en de temperatuur die gaat iets naar beneden. Vooral gedurende de nachten, waar we ook weer vorst krijgen. En die winterse buien, die blijven af en toe overtrekken. Woensdag trekt er een frontaal systeem over met weer wat meer sneeuw. En ook de dagen daarna blijven wisselvallig. Maar welke vorm de neerslag dan heeft, is nog onzeker. En tot zover. Volg ons online om op de hoogte te blijven van het laatste Zeeuwse nieuws. Heb je door de feestdagen niet al het nieuws meegekregen? Straks praat ik je bij over het nieuws van de afgelopen week. En dat doe ik in Zeeland de Week. Dus graag tot zo.